Dansschool Kali Swing in Axel heeft een bijzondere ontdekking gedaan bij het verwijderen van de voorgevel. Vanaf het moment dat we de eerste plaat iets open kregen, dan werden we al heel blij. Want dan zagen we al het resultaat dat er toch wel tegeltjes zaten. Er is namelijk een oude gevel naar boven gekomen die een stuk historie met zich meebrengt. Vroeger zat hier altijd de boerenleenbank in en je kan het ook zien en lezen, wissel- en effectenkantoor. En wij hadden vanuit binnen al gezien van mogelijk zit hier toch wel iets bijzonders achter. En we wilden graag een stukje oud Axel terug naar nu brengen. En dat naar nu brengen gaat gebeuren. Tenminste als het aan Sandra ligt. Ik zou het graag helemaal in de oude staat willen hebben. Helemaal de oude gevel zou gewoon heel veel werk zijn. En dan heb je echt wel heel veel restauratie nodig. Maar de gevel wordt recht toe, recht aan. En dan met het stukje van vroeger erboven. We houden heel erg van historie. We houden van geschiedenis. En het is zonde om geschiedenis weg te gooien. Vanuit daar is het eigenlijk altijd allemaal ooit gestart. Zomaar beginnen aan de restauratie kan niet, want eerst moet de gemeente nog toestemming geven. En of dat makkelijk gaat worden? Nee. Nee, ik verwacht van niet, maar natuurlijk ben ik daar wel heel positief in. Het verbouwen en de aanvraag voor de woning, maar ook het starten hier van de dansschool, dat had al veel tijd met zich meegebracht. Maar ik hoop gewoon als ze dit ook zien en ze zien een stukje oude Axel, dat ze dat graag ook gerestaureerd willen hebben. En vind je het nou mooi? Ja. Natuurlijk zitten nou nog houten latten voor, maar als dat straks terug helemaal in oude staat is, ja, vind ik dat prachtig.